Eneco Tour naar Venray. Pieten te laat op Montessori school. Het is vandaag 4 december, dit is het PLMA-journaal. De Eneco Tour komt naar Venray. Gisteren werd een intentieverklaring getekend om de Eneco Tour naar Venray te halen. De meerdaagse wielerkoers zal in 2017, 18 en 19 naar Venray komen. En daar is wethouder Lucien Peters erg blij mee. Absoluut. We zetten vandaag een handtekening onder intentieverklaring. Zowel de organisatie van Eneco Tour, Stichting Wielerpromotie Venray en de gemeente. We zetten samen de schouders onder 3 afleveringen van Eneco Tour in Venray. Dat is een geweldige stap. De Stichting Wielerpromotie Venray sprak de afgelopen maanden meerdere keren met de organisatie van de Eneco Tour. En nu ligt er dus een intentieverklaring. Wat houdt deze verklaring precies in? Het betekent concreet dat we heel graag voor de volgende 3 jaar vanaf 2017 te gast zijn met de Eneco Tour in Venray. En dit is een eerste stap of een volgende stap in de voorbereiding om inderdaad een definitief en concrete overeenkomst te maken. Wij zien de meerwaarde er zeker van in en we gaan ook kijken van wat het ook daadwerkelijk is, voor zover dat mogelijk is natuurlijk. En we hebben 2 toppers hier in Venray, Mike Teunissen en Wout Poels, van oorsprong uit Venray. Natuurlijk 2 gezichten die we ook hopen dat die deel gaan nemen in die etappes die vanaf hier verreden worden, zodat we 1 en 1 is 3 krijgen samen. De ronde door Nederland en België zal met verschillende soorten etappes in Venray te zien zijn. In de voorbereidende periode we duidelijk hebben geopteerd om een aankomstetappe te zijn, een startetappe te zijn en dan ook te kijken naar een individuele of een ploegentijdrit. Dus ik denk dat alle elementen die in zo'n tour aanwezig zijn, dat die ook een jaartje aanwezig zijn in Venray. Ondanks het feit dat het slechts om een intentieverklaring gaat, is het volgens de koersdirecteur zeker dat de Eneco Tour naar Venray gaat komen. Ik ga ervan uit dat het 100% zo is, anders zouden we die intentieverklaring niet tekenen. Maar goed, we hebben onszelf een deadline opgelegd en op 28 februari van volgend jaar willen we dat ook concreet maken. En ik denk dat dat de goede afspraak is om op dat ogenblik de volgende stap te zetten. Aan de vooravond van Pakjesavond kwam Sinterklaas vanmorgen nog even langs in Venray. De Goedheiligman ging op bezoek bij de kinderen van de Montessori school. Er werd vanmorgen al vroeg gezongen op het speelplein om Sinterklaas te verwelkomen. Maar het ging niet allemaal zoals gepland. Dit jaar was het een heel probleem. Ik had gelukkig van Sinterklaas al een telefoontje gehad dat er wat problemen met de Pieten waren. En hij kon ons niet garanderen dat de Pieten ook echt vandaag bij ons op school op bezoek zouden kunnen komen. De Sint kwam uiteindelijk ook zonder Pieten aan en dus moest er iets gebeuren. Wat gaan jullie doen nu? Pieten zoeken. En weet je al waar ze zitten? Nee, nog niet. Denk je wel dat je ze gaat vinden of wordt het lastig? Ik denk dat het wel lastig wordt. Dat viel uiteindelijk reuze mee, want de Pieten werden al snel gevonden. Slapend. Hoe komt het dat jullie te laat zijn? Ja, we waren vannacht aan het werk. Overal de schoenen vullen. En we zouden hier op school afspreken, maar we konden het niet vinden. Dus gaan zoeken. Ja, nergens iets kunnen vinden. Het begon ook nog te regenen. Ja, toen zagen we hier dit mooie plekje, dus daar zijn we toen maar in slaap gevallen. Maar ik begrijp dat Sinterklaas er al is. Dus ja, dus gaan we snel naar Sinterklaas, want ik denk dat hij een beetje boos is. Ik denk dat ik een klein beetje een probleem heb met Sinterklaas. Toen de Pieten op school kwamen, bleek Sinterklaas helemaal niet boos. De Sint nam veel tijd om alle klassen te bezoeken met zijn Pieten. En zo kwam alles toch nog goed. Wauw, prachtig. Dat is mooi geworden. Dat heb je netjes gedaan. Iedere laatste zondag van de maand houdt Hondenvelden Venray een meet and greet op haar velden in Landweert en Antoniusveld. Terwijl de honden kunnen ravotten, is er voor de baasjes een kop koffie. Afgelopen zondag vond de maandelijkse meet and greet niet plaats op een van de 2 velden, maar bij Dog Wellness Venray, de nieuwe sponsor van de hondenvelden. We hebben het hondenspeelveld gesponsord en daar hebben we samen een meet and greet voor verzonnen voor alle sponsoren.
En daarbuiten hebben we gewoon een gratis wassen opgericht. Dus mensen kunnen de hele dag gratis wassen. Hondenvelden Venray hoopt met de sponsoring van Dogwash dat het de velden nog leuker kan maken voor de honden. Op het moment hebben we een grasveld met een bankje en een waterpomp. En de bedoeling is, door deze samenwerking met dit bedrijf, om in de toekomst hondenspeeltoestellen te gaan plaatsen. En die hondenspeeltoestellen die hebben een functie om de honden nog iets meer te stimuleren en te activeren tijdens het spel wat ze met elkaar hebben. En zodat ze zich nog meer kunnen amuseren op het veld. De Dogwash ligt naast de carwash. Een nieuwe combinatie waar hondenkenner Martin Gauws het voordeel van inziet. Ja, nou, ik vind het heel erg leuk als je nou een wasstraat hebt voor honden en een wasstraat voor auto's. Dan denk je, wat is de combinatie? Maar heel vaak wordt de hond even meegenomen. En dan denk je, nou, die kan ik ook in de wasstraat bij de honden doen. Dat is een fantastisch idee. Vooral als mensen een hond hebben uitgelaten en hij is door de prut heen gegaan. En iedereen denkt, mijn god, thuis onder de douche. En dan vervolgens schudt hij zich uit, waardoor je de hele badkamer kan renoveren. Is het natuurlijk lekker om hem dan in de dogwash te doen. Voor baasjes is de Dogwash dus een fijne oplossing. Maar wat als de honden het zelf helemaal niet fijn vinden? Nou, je moet heel resoluut zijn. Je zet de hond gewoon onder de douche. Je zet hem gewoon in die wasbak hier. En dan verstand op nul, blik op oneindig. En omdat het water warm is wat eruit komt, dan denkt hij op een gegeven moment, eigenlijk is het wel lekker hier. En dan zie je hem met een hele rustige blik blijft hij staan. En dan is het oké. Meestal binnen een halve minuut, een minuut heeft hij het begrepen. Het gaat bij honden makkelijker dan bij kinderen. Tot zover dit PLMA-journaal. Deze uitzending wordt herhaald tot en met morgenavond 6 uur. Morgenavond is er een nieuwe uitzending van Venray van Toen, die in het teken staat van de 125e aankomst van de Goedheiligman 2 jaar geleden. Weer of geen weer, bij ons is het altijd vakantieweer. Komende nacht is het droog met een matige wind. Ook overdag is het droog met af en toe zon. Voor de Sint wordt het uitkijken, want het gaat stevig waaien. Het wordt zo'n 9 graden. Ook zondag waait het flink en er kan een drupregen vallen. Een fijn weekend, een fijne Sinterklaas en graag tot dinsdag.